Mama, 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 mama. Oké, heren, even een... Oké. Mama. Oh, dat gaat niet goed. Het is een groep, maar de naam is uniek. En waarom zijn wij uniek? Omdat wij versjes jongen die horen net zong. Ik ben uiteindelijk mijn eigen, de versjes heb ik zelfs kreun. En 4 jaar verliezen kan, maar het idee van, ja, ik ben al zo'n 30 jaar dirigent van diverse koren. Maar ik wil nou eens een keer mijn eigen Sint doen, dus mijn eigen muziek. Ik ben het zat, al die koffers die ik mijn hele leven al doe. Ik bedoel, ik schreeuw zelf, dus waarom stel ik dan van een oren jongen? Oké, pakken we meteen in, wat is liefde? Wat is liefde? Het gaat immers over die vrouw bij de kassa. Je komt bij de kassa, kom je en je denkt, wat kijkt die mevrouw toch? Stilte! Oké. Je komt bij de kassa en je denkt, kijkt die mevrouw onvrolijk naar je. En zo is dat lied ontstaan. Ik dacht bij mezelf, als je een stukje van liefde uitstraalt naar een ander, dan krijg je daar ook weer liefde voor terug. En zo is het lied, wat is liefde ontstaan? Door mijn eigen lippen. Alles wat ik zelf mij te dwang had in het leven. Leefde, oorlog in de vrood, veskoor vrolijk wezen. En ja, zij gaat het mij een songwriter en componist. Je neemt het mij in je schreeuwen. Stop, korte die noot, ja. Je zingt hem door, ja? Ja, die nummers die Rinke schreeuwt, die binnen sa, ja, de combinatie van de melodie en de woorden, dat pakt je. Uniek, hè? Daarom heet het koor uniek, want de dirigent is gewoon uniek. Zo muzikaal, want hij doet ook alles zonder bladmuziek, hè? Dat heeft hij gewoon niet. Alles speelt hij uit het hoofd. Wat is liefde als een liefde jong bij jou? Wat is liefde? Jou en jou in het strijden. De vrouw is zo mooi. Nou, de mensen komen uiteindelijk uit alle lagen van de bevolking, dus ik het zou maar even zeggen. En dat is extra mooi natuurlijk. Ik zeg altijd van, ik wil harmonie in muziek en harmonie tussen mensen. Ik word er vrolijk van. Ik kan mijn hele gevoel erin leggen. Ik kan echt helemaal... Ik zing ook echt elke dag. Ik kan er gewoon niet zonder. Ik weet niet wat het is. Het is uiteindelijk wel een laagdrempelig koor, maar dat vind ik net slim, want dat is juist meer een uitdaging. Oké, de laatste noot die klonk even door, hè? De jongens net leren top 40 nummers. Nee, we hebben dus wel nummers hè, covers van Adele en dat soort hebben we wel. Vind ik leuk, maar ik vind eigenlijk die nummers die hij schreeuwen had, vind ik eigenlijk nog leuker. En dan kun je ook echt je gevoel dan inleggen, vind ik, bij hem, bij zijn liedjes. Wat voor gevoel komt er dan naar boppen? Ja, dat is echt zo... Ja, dan voel je je zo blij, zo. Ja, het is bijna niet uit te leggen. De brand is zo mooi. Help me maar om te vieren. En componisten wil ik dat zien songs de verhouding in. Ja, dat was nog wel eens een keer terugbreken als schreeuwer? Of Ja, als natuurlijk, dat zanger? wil elke schreeuwer. Dat is mijn droom, altijd al geweest. Iedereen is welkom bij een goede, optimistische levensinstelling. Een Else manje, 8 uur, jongens, repeteren we hier. En ik zou zeggen, welkom. Absoluut, we hebben pauze. En dat doen we met de volgende tune. Oh ja.